is zoiets. De heren Awt Prinse die zijn klaar daarvoor. Ik ben net even achter gaan kijken. En toen zei ze, toen zei ze, het is een lekker avondje. En dan begin ik, nou, ik heb net, ik ben binnengelopen. Ja, dan ben ik verstrekt normaal tegen. Dat is weer echt goed. Het wordt heel bijzonder. Zouden ze zelfs rekening houden met de dag van vandaag. Want vandaag is nog iets speciaals gebeurd. Dat is ook wat. Ja, wat nee. Nee. Sinterklaas is in een land, man. Ja. Dus we zullen het zien wat er gebeurt. Het heeft er te maken. Je moet niet te veel zeggen. Geen of zo. Dus ik zou zeggen, heren Awt Prinse, aan u, de win. Ja, Giovanni, door zo'n aankondiging kan ik het niet annonceren als dat het dan een teleurstelling voor die mensen als ik dat erin kon nemen. Maar toch, het meeste is er heel afgesproken worden. Giovanni, we hebben een fantastisch mooi jaar achter de rug. En vanavond is het aangetrokken. En dat is het weer Giovanni. Maar er gaat wel een ander soort gebeuren, want vanaf nu best u in de Awt Prinse van de Sjoutvotte. En dan is het natuurlijk de vraag of dat een open actief Awt Prinse gaat worden. Dat is eigenlijk het redgidswerk van ons als Awt Prinse. En aangezien we weer 1 keer per jaar de kans hebben om eens op te nemen in onze vereniging als lid, als lotgenoot zou ik willen willen zeggen. Ja, dat betekent wel wat voor ons. En we verdiepen voor ons ook een beetje in, want om te beginnen, Giovanni. Dat is al veel. Kijk, onze voorzitter Frans, ja, daar hebben we er al 3 van gehad. We hebben 2 baardjes gehad, we hebben 2 kennis gehad, we hebben zelfs 2 Jordis gehad. En Giovanni, dat waren de eerste. En we hebben een blik van overgegaan die de eerste. En daarmee worden de eerste vuurder erboven. Wat hebben we hier gekeken? We hebben ons verdiept. L'espoir. Ja, dat klinkt niet heel erg grens. En daar hebben we dus nog eens even moeten verdiepen. Sterker nog, we hebben in onze vergadering zelfs een woordenboek erbij gebouwd. En ik kan je vertellen, in onze vergaderingen wil nog heel wat zeggen als een woordenboek erbij gebouwd. We hebben het opgezocht. En allemaal stoer misschien al het, zullen we een aantal jullie hier zijn die het niet weten. L'espoir, dat is Frans voor hoop. En de hoop, dat is het gewens. Een hoop. 1 jaar lang een hoop spas, een hoop gekleurde stukken, een hoop protocolbreuken, een hoop muziek, of in ieder geval ja, wat stoer muzieknummers. En Ollie zeggen van een aaneenschakeling van ontzettend slechte geluiden. Maar daar hebben we een hele hoop van gehad. Kortom, we hebben een hele hoop woorden beleefd en een hele hoop gedaan als vuurman. Maar hoop, er zit meer in. Hoop, wat is wel de eerste persoon ooit geweest is dat u een hoop hebt gekend. Ik heb vooral opgezocht, dat is nog even. Dat zing apostel Paulus. Dat wordt de eerste, dat is echt waar. In ieder geval, ik heb er ook nog een zeggen, maar het schiet echt te zijn. Apostel Paulus, die heeft de brief geschreven aan de Corinthiërs. En daarom wordt hij koud over het hoop. Dat wordt de eerste. En wie schoon is het nu? Het weer met de vaste avond, we gaan eerlijk zijn. Dat is een katholiek feest. Een prins hebben gehad dat zo'n diepe katholieke achtergrond heeft. Ja, en weet je, Giovanni, dan is het zo dat omdat veel een stukje cultuur ook hoog willen houden. Dat veel, het klinkt alsof ze snel is gegeven, maar dat is het niet. We willen dat stukje katholiek gevoel, dat willen we voor de vaste avond houden. En dat alle een keer overheen komt met die achtergrond, ja, dat is fantastisch. En daarom hebben we even zo'n speciaal uitgedeeld. En het wordt echt spannend of dat het wel zo wordt of niet. Het is wat vanmorgen nog in Spanje. Het is gans hierheen gekomen speciaal voor dit. Op uitnodiging van ons. Het was spannend, want hij heeft van allerlei gezeven gehad en uiteindelijk is er met een boot aangekomen. Ja, wij kunnen tegenwoordig nog met een boot, ja, zo aan. Hij heeft zich
zou zeggen, een speciale Buitenbasis opmaaks, je kent Kevin niet zien, ik heb hem wel. Veel onze gast. Wat ontzettend fijn. Oh! Tja, wat ontzettend wel vaker georganiseerd wordt. Er is een beetje op woord gemaakt. Maar ik ben een beetje gelukt de laatste 2 weken. Dus het gaat een beetje goed. Dat is best. Wat trouwens een bokkenharing. God, mijn tja, wat weet. We zoeken zo de liedjes te verkrachten met Sinterklaas. Dat is toch heel normaal. We zien niet de rest van de beest. Ik wil heel veel keertje. We zeggen Filo. Ga je vooral velen. Die zeggen ik ben heel veel Sinterklaas natuurlijk. Ga je dus alles in de dag om Sinterklaas te werken. Dat is de laatste kram. Dus ik heb extra gasten. De films en zo. Ik ga voor de beste van de Sinterklaas. Alleen voor Awt Prinse afgepakt van vrouw die is passeerd. Dit is wel mooi. Van het aftreden van een Giovanni. Voor de gegeven bescherming. Voor de Prinse. Zo aan? Ben ik te verstaan? Oké, gewoon weer. Ik wou het net al zeggen, ik kom heel vaak in te lijn. Wie de vraag is, ja, dat is ook niet alles. Ja, dat wil ik wel. Ik moet hier in de Sjoutvotte. Suzanne mag, het is allemaal naar mondjesmaat. Het is allemaal meer op beelden. Moet het er maar doen, het is allemaal van die grote beelden. Dat is er niet. Moet het maar doen. Ik op de muziek denken. Op de werk. Het etentje. Het verlangen is zwaarder als het eten. Ja, nee, dat moet niet. Dat is een muziek. Zeg je wat de beste vraag is of gehoord, dan komen ze boven in de Sjoutvotte. Stel je op voor je. Sinterklaas. Ik moet heel eerlijk zeggen dat eerste vraag aan u is, houd de microfoon wat dichter bij het muntje. En de tweede vraag is, waarom zoet je zo ontzettend groen eigenlijk? Want ja, dat heeft eigenlijk een beetje met de inflatie te maken. Vooral een low budget, zoals het altijd is, verwacht niks kosten. Dus vooral de vrouw verandert de vrouw om een maatpak te maken bij een maatpak waar je maakt op Ollie. Nou, dat is de laatste die is ziek. En ik ben iets breder als al, maar iets minder smaal zo te zeggen. Dus het is allemaal een beetje blauw. Veel of niet, we maken er helemaal niet. De belangrijkste zijn dat we vandaag hier zijn voor Giovanni. Ollie! Ja, ik zeg alles aan het worden, zin in. Dat maakt niet zo. Ik vind het wel leuk dat je hier nog steeds. Ik heb er al heel lang niet meer gezien. Vrede was dus een klein maandje. En zoals je mee op de show. Ik had eigenlijk al eens dat ze echt niet op een shirtje moesten hebben. Dat vind ik echt wel fijn. Ja, helemaal niet. Nederland natuurlijk niet gaan nemen. En weet je wat ik belangrijk vind? Dat ze misschien wel eens doen. Zijn er hartstikke sterk. Dat is niet echt leuk. Zoals we dat voor je kunnen doen? Hartstikke goed. Kom eens even aan voor Giovanni.
Giovanni, kom je erover. Hij kijkt van Sinterklaas en geweldig lezen is dat je waarschijnlijk nog niet kent. Dus let goed op zijn beeld, want hier komt Giovanni. En je mag met zeggen, hè. Oh, wie klopt daar, kinderen? Oh, wie klopt daar, kinderen? Verder weet ik de tekst niet. Ik vind het wel een beetje sumier, hè. Voor straf vind ik dat ze de stoomboot van de mensen. Het zijn alle kindjes die zitten op de jeugdplensen. Die jeugdhouden, die kennen alles in de gaten. Maar de stoomboot wil ik even van de deur. Stoomboot. Ik zal je maar vragen, op bijvoorbeeld, Ziegets komt de stoomboot. Zigens komt de stoomboot uit je lijn weer niet aan. En blauw, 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 ik zie hem al zitten. Nog een? Nog meer? Oh, oh. Wij kennen het liedje vanuit, de stoomboot. Ken je het liedje? Zigens komt de stoomboot. Sinterklaas, ik denk dat het tijd is om het ontzettend te verspreiden. Giovanni, misschien moest eens even zo weer vreugde rubber hebben op de knieën. Dat zou ik wel, wat jij niet al hoort. Even zie je kleermakers zitten, even voor Sinterklaas gaan zitten. Gaat het goed schrijven? Dat is toch zeker dat het goed is? Ja, dat moet maar even zo. Dat is van de ziekenkant. Sinterklaas zijn een paar dingen in zijn boek, wat ik denk ik met die wordt leren. Ik heb niet gelezen. Goed staan. Helemaal niet spelen. Alles standaard van Giovanni is en lief geweest, weet je wel. Niet? Goed. Dan wordt het hier een beetje te hard als je niet met z'n allen zo. Kijk even iets anders worden. Ga maar beginnen als een speertje hier. Klopt het? Ik wil gewoon hier om zo snel. Stel dat toch naar de hoek. Want dat was een leutje op de wiel als dat gebeurt. Ze hoeft nu niet, maar ze gaan in de toekomst als vlieg regelen. Dat komt helemaal goed. Verder heel erg. Dat is de samenwerking van de Lara en Biegels. Klopt dat? Niet? Nou, wij hebben een boekdelen gemaakt, maar ik klopt helemaal niks van. Klopt helemaal niks. Chilling, jongen. En ik lees, dat vind ik ook wel een beetje aan om te lezen. Dat is in de gevangenis is. Klopt dat ook? Ja, in 2 weken zit ik in de bank. Wat hebben ze nou voor moeten doen om in te kunnen in de gevangenis? Ja, daar heb ik gewoon ergens een nummer over geschreven. Solliciteren. Ineens lees het nog werken. Maar ik schrok helemaal niet. Ja, mocht het dan op de politie, maar als het in de gevangenis wordt, hoe het hier vindt, dat is helemaal geen probleem. Ze hebben ook een cadeautje voor je meegemaakt. En als je het weet, een van de mensen heeft dat bezig, en je moet dat vragen als dit wat plaats aandoen. Maar één dat ik niet. Moet je dus niet doen, hè? Even hoeveel man. Jongens, goed hoor. Eén taart die jongen. Dit is altijd een oude muur, dus je moet een beetje naar hebben. Ik heb nu al geleid, dus het is allemaal voor jou. Ik loop zo'n meter omhoog. Ja, dat is te groot. Veeg allemaal zo af met dat Pieter. Doe je best. Ik wens je heel veel succes met jouw mensen. Ik kom heel in de kleine kindjes doen. En van zeer sta ik naar wat terug. Pieter, vooral. Je ziet hier aan de leuk niet.
vloer. Omhoog vloer als je goed heilig man klappen. Giovanni, je zou het kunnen willen geloven dat dat het hoogtepunt al was, maar helaas dat doet nog meer. Want uiteindelijk is het vanavond toch wel een hele erg dubbele avond. En het wordt een beetje de omgedraaide wereld. En veel jullie zullen dat misschien even begrijpen, maar velen zijn mensen begrijpen dat wel. Want de reis van de tijd en een nieuwe prins moet groter worden. En op dat moment dan vult het voor deze week zoals als een omgedraaide wereld. Sinterklaas vertelde eens dat ze naar de gevangenis is. En toen ging ze toch werken om ervoor te zorgen dat nu binnen blijven. En aangezien het vandaag in een omgedraaide wereld wordt, dachten we weer, dan droppen we het oog door eens op toepassen. Dus, vierdag. Wat kunnen we Giovanni nu tenslotte doen om zijn lidmaatschap tot de Awt Prinse ook daadwerkelijk te verdienen? Toen dacht ik, immers zo'n zware wortels heeft in de katholieke vastelavond. Dat beter? Dat zo'n sterke wortels heeft in de katholieke vastelavond, daar weet daar ook wel een paar dingen van. Dus toen kreeg ze de vrijheid verdienen vanavond. Door uit te breken op deze gevangenis. En dat deze middels het... Laten we maar weer even stoppen. En dat deze middels het cijferslot hier. Dat cijferslot dat heeft een code van 3 cijfertjes, van 3 nummertjes. En ik wil een aantal vragen stellen. En op het moment dat ze de goede antwoorden hebben, dan zal het slot opengaan. En ik wil via dich officieel welkom heten bij de Awt Prinse. Die vragen, die moet ik gaan aanvragen. En zo wie gezegd, we willen dich en die mensen willen dus heel graag bij de Awt Prinse hebben. Dus dit is een beetje zo wie de belastingdienst. Leuke kinderen dit maken, makkelijke wel, maar goed, we moesten het zo doen. Dus ik begin met de eerste vraag. Nogmaals, luister eerst naar de vraag, luister dan naar de mogelijke antwoorden en geef die antwoord met we gaan kijken of dat goede code opgeschreven. Weer vierde vastelavond. De avond voor het vasten. Maar toch wordt de term carnaval ook best wel veel gebruikt. Maar wat betekent carnaval nou eigenlijk? Is dat nummer 1 het feest van het vlees? Is dat nummer 2 het feest van het wegnemen van het vlees? En je mag allemaal zelf ook nadenken, ja, maar niks voor zeggen. Betekent het gewoon vastelavond? Of betekent het feest van het vasten? Dus feest van het vlees, feest van het wegnemen van het vlees, vastelavond of feest van het vasten? Die antwoord is 2. Ja, 2. Goed zo. Het is inderdaad feest van het wegnemen van het vlees. We gaan kijken of inderdaad de 2. Ja, de eerste cijfer is goed voor deze code. En voor jullie die willen weten, het is Latijns. Carna betekent vlees en val betekent het wegpakken of het wegnemen. Nou, zeg niks of je vanavond niks geleerd hebt in ieder geval. Vraag 2. Wie lang besteedt de vastelavond eigenlijk? Maar dan bedoel ik de vastelavond zo wie velen nu met z'n allen kennen. Is dat nummer 1 al meer dan 2000 jaar? Is dat nummer 2 al meer dan 200 jaar? Nummer 3? Zo een dikke 50 jaar?
Of is het nou een keer 4? Een jaar of 20. Wat zei ze? 3 hoor ik. Ja, 3. Ja, nee, dat klopt. Het is inderdaad al veel, of in ieder geval langer dan 50 jaar. En ik zal het ook goed liggen hoe dat is. Gewoon even kijken of dit het goede antwoord is. Ja, dat klopt inderdaad. En de vastelopen bestaat natuurlijk nog heel veel langer dan stad. Maar in Nederland hebben we best wel wat protestanten wonen. En voor de Tweede Wereldoorlog wordt eigenlijk de vasteloop heel stilletjes gevierd. Pas na de Tweede Wereldoorlog zijn er meer vastelovensverenigingen gekomen. Zijn er prinsen gaan uitroepen. En zijn we het gaan vieren zoals je veer het tegenwoordig normaal vindt. De laatste vraag. En dat is denk ik geen makkelijk. Allah, we hebben het heel vaak gezegd. Maar hoe komt dat term eigenlijk vandaan? Is dat een vervoeging van het oude werkwoord laven? Dat betekent trouwens het lessen van dorst. Ja, dus het grijpje. Is dat 2? Ja, als je een paar punten geknakt hebt en je probeert 11 te zeggen, dan klinkt het weer laaf. Of is dat nummer 3? Het is een soort verbastering van alles af, oftewel het maakt, we maken snel nog alles op voordat het vaste begint. 3, ja, gewoon kijken. Inderdaad, de kool is goed en voor jullie die het willen weten, het kan eigenlijk van al af moet kunnen. Daar is het waarschijnlijk vandaan gekomen, daar is een laaf van gekomen. En je ziet het, hij is vrije en dat wil zeggen dat stoelen actief lid mag gaan werken. Piet Clubjes komen van de Awt Prinse. En dames en heren, dan mag veel geklapt werden. En ondertussen komen de Awt Prinse terug de binnen op. Vraag ik ook aan de president om ook de binnen te komen. We pakken er even deze weg. Ja, ik vraag aan de president om onze vader even te pakken. Dan mag ze, ja, inderdaad zo, dan mag ze de vader vastpakken, ben ik net een puntje op. Ja, hou je goed vast, ik heb gezegd, dat is een aanstuk. Ik heb het woord. En onze opzichter trouwens, oftewel onze voorzitter, Frans, voor de inauguratie. En als je dat allemaal woord voor woord nog gaat luisteren, dan kan je volgend jaar allemaal met aan. En ik heb wel zo'n veel nog moeten komen. Dat maakt niet zo goed. Ik wil ook eigenlijk beginnen aan het serieuze stukje van deze oude Awt Prinse. Aan het heb je ook een stukje van dit is echt gebeuren is Giovanni. De Awt Prinse worden zo ook even een beetje aan, als je gewoon achter de zaal van de carnavalsvereniging, dat vind ik wel zo veel. Tot morgen als een biertje, dankjewel. De Awt Prinse van de Sjoutvotte, ongeluk 24 november 1978, hebben in een zitting de datum 18 november 2023 geconstateerd dat Giovanni zijn zaak als prins Giovanni I van de Sjoutvotte en de festivalseizoen 2022-2023 naar volle tevredenheid van zijn koloniale hervorming. Daardoor verdenkt hij aan alle eisen en toegekomen worden tot de Awt Prinse van de Sjoutvotte. Hij heeft uitgesproken dat hij bijzonder geweest is tot de Awt Prinse te werden toegelaten. Daarom is het met een grote eer de inauguratiebelofte af te leggen. Giovanni belasting. De doelstellingen voor de Awt Prinse Sjoutvotte te respecteren en met volle inzet en geest van de vastelopen aan de bloedmiddel inzet bier uit te dragen. Wat is daarop uw antwoord? Natuurlijk. Zo, dat moet ik weer afdoen. De prinsenkenning kennen we handig werden. Ja, als we even eens doen. Hoe ga je doen? Een pastatje passen, is dit nog even
zet ze natuurlijk de belangrijkste stukkracht in de sprinter als die de vaart en de Giovanni wil overdragen. En is het deze uitgesproken. Dan is belangrijk dat Giovanni lesvraag officieel lid is van de Awt Prinse van de Sjoutvotte over de jullie naam Awt Prinse Giovanni de Eerste. Awt Prinse Giovanni, Awt Prinse Sjoutvotte, de Sjoutvotte, dat is leuk einde voor dit alles. Ik hoop dat ze hoeveel hebben. Het eerste couplet zijn van hier en dan geeft hij als eerste oor en de volgende. Alsjeblieft, sorry. Ik heb wel één ding over dat nummer gehad. Dat nummer klopt niet meer. Verleupen nummer in januari. Ja, maar ik zing het ook wel over dan. Goed.